De nominaties voor Techniek Inclusief Awards 2024 zijn bekend. Mijn naam is Sascha Verheij van Serdiversiteit in Bedrijf. En op deze toffe eventlocatie Vogelvrij in Utrecht praat ik met de organisaties om alles te weten te komen over hun genomineerde activiteit van dit jaar. Welkom, Sascha. Hi Rob, welkom bij Vogelvrij in Utrecht. Dankjewel. Ik lees dat je clusterleider Shared Service bij Hollander Techniek bent. Klopt helemaal, ja. En wat is Hollander Techniek voor organisatie? Wat doen jullie? Hollander Techniek is een echt Nederlands familiebedrijf. Al bijna 50 jaar verlenen wij onze diensten in de marktsegmenten utiliteiten, retail en industrie. En dat doen wij eigenlijk van het adviestraject aan de voorkant tot de uitvoering, maar ook service aan de achterkant. Mooi dat het een familiebedrijf is. Hebben jullie uit die gedachte ook deze activiteit opgericht? Zeker. Wij vinden het heel belangrijk om dergelijke programma's samen met onze medewerkers op te starten. Dus ook voor dit onderwerp, inclusiviteit en diversiteit, hebben we gekeken in onze organisatie wie daaraan deel wil nemen. We hebben een werkgroep geformeerd om samen te kijken op welke vlakken we zouden kunnen verbeteren. Wat hebben jullie nog meer gedaan als ik zo lees? Want het is echt een hele mond vol. Inventarisatieactiviteiten middels de SDGs. Ja, we hebben gebruik gemaakt van de Sustainable Development Goals om dat als meetlat te gebruiken, als inspiratiebron om te kijken welke activiteiten voor ons van belang zijn en wat bij ons past om te verbeteren. Ja, en heb je concrete voorbeelden? Zeker. De basis is altijd veiligheid en vertrouwen. Als we daarnaar kijken, vonden wij het zelf belangrijk om externe vertrouwenspersonen te benoemen. Verder maken we gebruik van medewerkers tevredenheidsonderzoeken. Dat doen we op structurele basis, waar ook diversiteit en inclusiviteit als onderwerp ook daadwerkelijk naar voren komen. En hoe zouden andere organisaties hiermee aan de slag kunnen? Zoek de verbinding met je eigen cultuur. Hou het bij jezelf. Ga niet kopiëren. En dan hebben we natuurlijk de Sustainable Development Goals. Dat is een internationale kapstok waar bedrijven allemaal gebruik van kunnen maken. Gebruik dat als inspiratiebron om dit programma verder uit te werken. Dankjewel. Ben jij ook nieuwsgierig naar de activiteiten van de andere genomineerden? Hou de socials in de gaten of kijk op technieknederland.nl.